van deze schoten weerkaatst tot in de verste uithoeken van het Spaanse Rijk. En verwekt alom vreugde en opluchting. En een gevoel van diepe dankbaarheid. Want de verraderlijke oranje ketter is dood. Ik, Philips II, koning van het Spaanse Rijk, heb een ieder opgeroepen de prins van Oranje, de enig leider en ware aanstichter van de opstand in de Nederlanden, te doden. De stoel van de keizer. Ik behartig zijn zaken, mijn beste aarschot. Ik verwacht jou nog te zien op de begrafenis van René van Oranje, Nassau. Maar ik moest dit nog allemaal afwerken. Was het een indrukwekkende plechtigheid? Uiteraard. De lieveling van de keizer. Dank je. Veel belangstelling uit het buitenland? Alleen Willem van Nassau-Dillenburg. Gehuld in diepe rouw. Van Nassau-Dillenburg. De erfgenaam van het fortuin van Oranje-Nassau. Ah, zo. De vliegen komen al snel op het ASF. Vind je dat vreemd? Wat is het voor een man? Een eigenzinnige dwarsligger. Niet rijk, maar wel veel kinderen. Dus erfgenamen in overvloed? Juist. Als die nalatenschap naar Duitsland gaat, dan blijft hij daar vergoed. Jammer. In aanwezigheid van zijn heilige katholieke majesteit Karel V, keizer van Duitsland, koning van Spanje, heer van de Nederlanden, enzovoorts, enzovoorts, is voor ons verschenen Rijksgraaf Willem van Nassau-Dillenburg. Ter zake de erfenis van René van Chalon, prins van Oranje, graaf van Nassau, enzovoorts, enzovoorts. De erfenis omvat de volgende bezittingen. Het prinsdom Oranje in Frankrijk. Landerijen die een kwart van Brabant bestrijken. Grote delen van Vlaanderen en Luxemburg. De Franche-Comté, een belangrijke gebied in Italië. Fort Stad en Kasteel van Breda met Steenbergen, Roosendaal en Oosterhout. Burggraafschap van Antwerpen, de heerlijkheid Rumst. Slot en stad Sichem, Assen, Herstal en Grimbergen. Dorp Sundert, de heerlijkheden Gageldonk, Meerhout, Vorst en Holede. Volgens het testament zullen alle titels en het vermogen worden nagelaten aan de oudste zoon van voornoemde graaf van Nassau-Dillenburg en Juliana van Stolberg, genaamd Willem en geboren in 1533. Wilt u zo goed zijn de nieuwe prins van Oranje onze gelukwensen over te brengen? Heer Granvelle, ik heb het dus goed verstaan. De erfenis gaat naar mijn zoon, een jongen van 11 jaar. Dat heeft u inderdaad goed verstaan. Dat is belachelijk. Vindt u? Ik word in een onmogelijke positie gemanoeuvreerd. Daar kan ik uiteraard weinig aan veranderen. Wanneer is dat testament opgemaakt? Te Velde, op 20 juni 1544. Een maand geleden dus. Ik meen te weten dat er een heel andere wilsbeschikking was. Ik protesteer met klem tegen deze gang van zaken. Als regerend graaf van Nassau-Dillenburg ben ik de erfgenaam en niet mijn zoon. Dat zegt u. Maar volgens de wet moeten we ons houden wat in het laatste testament wordt bepaald. Het is op zijn minst genomen merkwaardig dat mijn neef die bijzonder op mij gesteld was zo plotseling van gedachte is veranderd. Ik zou wel eens willen weten wie hem zover heeft gekregen. Ik. Met alle verschuldigde eerbied, majesteit, het was niet mijn bedoeling te suggereren. Dit is voor mij een bijzonder pijnlijke situatie. Ik heb mijn geliefde neef ervan kunnen overtuigen dat een belangrijke erfenis als deze in de Nederlanden hoort te blijven. Ik kan niet ontkennen dat ik een Duitser ben, maar dat is mijn zoon ook. Als beschermer van het katholieke geloof kan ik niet toestaan dat uitgestrekte gebieden van mijn rijk in handen komen van iemand die de verderfelijke leerstellingen van Luther aanhoudt. Dan blijft mij niets anders over dan de erfenis namens mijn zoon te aanvaarden.
Zijne majesteit is ook bereid uw zoon als erfgenaam te aanvaarden. Maar op bepaalde voorwaarden. Wilt u daar niet op ingaan? Dan wordt er een andere bestemming aan de erfenis gegeven. Ze hebben er het recht niet toe. Er is iets niet in orde met dat testament. Moet ik de keizer soms van valsheid in geschriften beschuldigen? Het is een hoogst onverkwikkelijke zaak. Je moet er iets aan doen. Wat moet ik beginnen tegen de machtigste heerser van de wereld? Ik ben al blij dat de erfenis tenminste in de familie blijft. Maar het allereerst heb ik je nog niet verteld. De keizer eist dat Willem in de Nederlanden wordt opgevoed. Ons kind door vreemden laten grootbrengen? Nee, niet helemaal. Ik mag zelf edele voorstellen als lid van een soort voogdijraad. En Willem mag twee van zijn vriendjes meenemen naar Breda om gezelschap te houden. Ik weiger hem te laten gaan. Hij hoort hier bij ons. Hij heeft een prinsentitel en een fortuin. Hebben wij dan het recht om dat voor hem te weigeren? Maar wat zal er van hem worden in die verdorven Nederlanden? Ze zullen hem rooms opvoeden. Hij zal vergeten dat de leer van Luther de enige waar is. Goed, dan zien we van alles af. Maar ik hoop niet dat Willem ons dat later zal verwijten. Juliana, we zijn hier erg gelukkig. Maar ik heb het in mijn leven niet ver gebracht. Niet iedereen is tevreden met een eenvoudig bestaan als het onze. Je maakt het me wel erg moeilijk. Weet je nog de horoscoop die gemaakt is toen Willem geboren werd? Willem zal op jeugdige leeftijd grote rijkdom en veel macht verwerven. Later in zijn leven zal hij veel ongeluk en rampspoed op zijn weg vinden. Maar hij zal die overwinnen. Ik weet nog dat we dat toen zo onwaarschijnlijk vonden. Zo onwaarschijnlijk klinkt het nu niet meer. Weet jij nog hoe die laatste zin was? Willem zal een gewelddadige dood sterven. Mijn laatste nacht hier. Voorlopig wel, Willem. Ik zal u erg missen, mama. Vooral omdat u me de eerste jaren niet mag komen opzoeken. Bent u daarom zo stil? Maar ook een beetje, omdat je naar een land gaat waar mensen ter dood worden gebracht omdat ze iets anders geloven dan de keizer goed vindt. Beloof me dat je één ding nooit zult vergeten, Willem. Wat dan, mama? Niemand heeft het recht om over de ziel van zijn medemens te beschikken. Ook de keizer niet. Zul je daar altijd aan denken? Ik begrijp eigenlijk niet zo goed wat u ermee bedoelt. Laat ik het dan zo zeggen. Het is niet goed je medemensen te vervolgen om wat ze geloven, om wat ze zijn, om wat ze denken. Dat is slecht. Doe daar nooit aan mee, Willem. Maar hoe weet ik dan of iets goed of slecht is? Dan luister je gewoon naar de stem van je geweten. Want dat is toch de stem van God. Ik zal proberen eraan te denken, mama. Ik ben bang dat het niet lang zal duren voor je me maar al te goed begrijpt. Wel te rusten, mijn zoon. Wel te rusten, mama. De stem van je geweten is de stem van God. Raar. Zijne Hoogheid, de Prins van Oranje. Majesteit, uw gehoorzame dienaar. Het doet me genoegen de jongste telg van zo'n roemrijk geslacht voor me te zien. Ik heb van de landvoogdes veel over u gehoord. Ik hoop niets dan goed, sire. U komt wel meteen tot de kern van de zaken. Dat wordt me door mijn gouverneurs dagelijks ingeprent. Heel goed. Breedsprakerige zwetsers zijn er hier genoeg. Zwijgen is ons beter dan te snel een oordeel hebben.
Maar de wijsheid schuilt er in zo'n klein kereltje. Het is niet van mezelf, sire. Ik heb het ergens gelezen. Oh, pronken met andermans veren, hè? Ik vond het niet zo gek bedacht. Daarom onthield ik het. Zwijgen is soms beter dan te snel een oordeel hebben. Wie dat zijn leven lang volhoudt, zal het verbrengen in de wereld. Hoe bevalt het u in de Nederlanden? Eerlijk gezegd voelde ik me in het begin vreselijk alleen, sire. Ja. Ik miste mijn familie heel erg. Oh, maar u krijgt hier vrienden in overvloed. Ze zullen op u afkomen als mieren op een stroopot. Geen last meer van heimwee? Ik heb er geen tijd meer voor, sire. Er is hier zoveel te beleven. Gaat u trouw naar de mis, monseigneur? Oh ja, madame. Het is net een sprookje. De mis? Een sprookje? Ik bedoel, met al die kaarsen en die prachtige gewaden. In Duitsland was het nogal somber in de kerk. Ik geloof dat u zich over uw pupil geen zorgen hoeft te maken, madame. Als uw gouverneurs u voldoende hebben volgestopt met boekenwijsheid, zal uw opvoeding hier aan het hof voltooid worden. Wat geweldig, sire. Wees een goed katholiek en studeer vlijtig. Bisschop Grauvel zal u daarna onder zijn hoede nemen. Luister goed naar hem, want hij weet, ziet en hoort alles. Spanje, heer vader. Jij ziet bleek, Philips. Ik denk dat jij te weinig in de buitenlucht komt. Ik hou niet van de zon. Zij is de bron van alle levenskracht, mijn zoon. Ik blijf liever in de schaduw, heer vader. De plaats van een vorst is in het volle licht, midden in het leven. Op jouw leeftijd kwam ik tijd tekort. De hele dag zat ik in het zadel. Op elk toernooi was ik te vinden. Of ik joeg door de wouden achter het wild aan. Ik geef daar niet zo om, heer vader. Wel, ook hier in het paleis valt er genoeg te jagen. Tamwild, dat loopt niet weg. Dat houdt zich beschikbaar. Als je begrijpt wat ik bedoel. Ik begrijp wat u bedoelt, heer vader. Jij bent toch geen monnik? Geniet van het leven zolang het nog kan. Als je eenmaal Philips II bent, is er haast geen tijd meer voor. Want de heerser over een rijk waarin de zon ooit ondergaat, moet zich gebieden met hand en tand verdedigen tegen alle mogelijke aanvallers. Hij trekt van slagveld naar slagveld. Bent u daarom zo weinig thuis in Spanje, heer vader? Misschien. Misschien. Ik ben oprecht blij u weer te zien, heer vader. Laten we dan de korte tijd dat ik hier ben, samen doorbrengen. Dat zou ik maar al te graag willen. Goed. Morgen ga je met me mee op jacht. Komt er weer wat kleur op je wangen. Zo, aarschot. Oranje heeft kennelijk gewonnen. Ach, wat. Hij had stom geluk, mijn paard gleed weg. En toen beet jij in het zand. Het moet een adembenemend schouwspel geweest zijn, aarschot. En jij schijnt het nogal komisch te vinden, hè, Hoorn? Oh, zijn de druiven zo zuur. Normaal gesproken wip ik die snotneus toch zo uit het zadel. Die stoot kwam behoorlijk aan, aarschot. Maakt een doodsmak. Heb je niks gebroken? Daar is heel wat meer voor nodig. Oranje is een van de beste. Het is geen schande om van hem te verliezen. Maar zag je dan niet dat mijn paard struikelde? Zeur niet, hij was je gewoon te vlug gehad. Wink niet op. Het is maar een spel. Die opgeblazen kalkoen kan nog heel wat van Oranje leren. Ja, wie niet? Die jonge man is vriendelijk tegen iedereen en heeft altijd het juiste woord op de juiste plaats. Oranje doet me soms denken aan een veerhaan. Die draait ook moeiteloos met alle winden mee. Dag, jongens.
Ik begin mijn botten te voelen na zo'n lange reis. Heb jij Willem eindelijk mogen zien? Wat doe je vertel? Als hij als je me de kans geeft. Hoe ziet hij eruit? Ik herken hem eerst helemaal niet. Zo'n grote man met zo'n zware stem. Hoe is het met hem? Eet hij wel genoeg? Ik kreeg de indruk dat het hem daar niet aan ontbrak. Is hij een echte katholiek geworden? Daar hebben we het niet over gehad. Die jongen was eigenlijk nooit bepaald vroom. En we hadden elkaar heel wat te vertellen na al die jaren. Uw dienaar, madame. Monseigneur, uw gouverneurs zijn erg tevreden over u. Doet me plezier dat de hoge verwachtingen die ik van u koesterde niet zijn beschaamd. U bent als een moeder voor mij geweest, madame. U heeft me over mijn eerste heimwee heen geholpen. Ik kon dus al mijn aandacht aan mijn studie wijden. Dan zal ik u nog een moederlijke raad geven. Door uw hoge rang zult u vaak uitgenodigd worden op toernooien, de jacht. Kortom, allerlei festiviteiten waar de adel de tijd mee verdrijft. Inderdaad, madame. Bedenk altijd dat u de prins van Oranje bent. De eerste onder uw gelijken. Iedereen moet u met de verschuldigde eerbied behandelen. Blijf uit de buurt van lichtzinnige figuren die een feest pas geslaagd vinden als iedereen laveloos onder tafel ligt. Ik zal mijn best doen, madame. Ik begrijp dat u niet als een kluizenaar kunt leven, maar probeer een beetje de gulden middenweg te bewandelen. En een zedig en godvruchtig bestaan te leiden. Huil zo weinig mogelijk mee met de wolven in het bos. Ik heb heel wat feesten meegemaakt, dus ik kan er echt wel over oordelen. Maar zover ik Brederode heet, is er niemand die de gastvrijheid van Oranje kan evenaren. Vierde verdiensten, als geld geen rol speelt. We hebben herhaaldelijk geprobeerd met inspanning van al onze krachten zijn wijnkelder leeg te zuipen, maar het is ons niet gelukt. We hebben het proberen. Maar ik kan ook niet meer doen dan mijn best. Dat is het duidelijk aan te zien. Ik breng een dronken uit op onze gastheer. En nu hij zijn keizers wapenrok mag dragen, wens ik hem veel roemrijke daden toe in het leger en in de legersteden. Lang leven Oranje! Lang leven Oranje! Zijn dat mijn ogen wat vertroebeld raakt door dit kostelijke volk? Maar waar is onze gast hier eigenlijk? Ja, kijk, daar is onder de tafel! Op een van de bedden! Hij heeft natuurlijk heimwee. En hij is terug naar Duitsland. Vrienden! Vrienden! Is hij daar dan niet? Wist er maar! Er is er maar één die zo elegant kan kotsen. Hier! Daar knap je wel op! Kom maar. Oh, God, arme jongen. Zijn u te jolen? Was dat nodig, aanschot? Hè? Waar bemoei jij je mee? Je bent die gast. Gedraag je toch ook naar? Wou jij mij afblaffen? Je bent hier niet in een legerkamp. En jij niet in een diepe kroeg? Touché. En hiermee verklaar ik dit incident voor gesloten. Die stank is niet om uit te houden. Worden er soms weer ketters verbrand? Niet op dit uur, sire. Nou, dan is de kok dronken en bederft hij mijn wildbraad. Er worden ketterse boeken en geschriften verbrand. Laat ze dan voortaan een beetje beter op de windrichting letten. Die ketterse ideeën stinken uren in de wind. Uw dienaar, majesteit. Jij ziet er bleek en afgewast uit. Bid je soms te veel of eet je niet genoeg? Dat geloof ik niet, sire, nee. Ja, dat is toe. Dan komt er weer wat kleur op je wangen. Nou, ik eet echt regelmatig, sire. Mijn zoon Philip zal binnenkort een rondreis door de Nederlanden maken. Het wordt tijd dat hij zich aan zijn toekomstige onderdanen laat zien. Het zal hem hopelijk de populariteit verschaffen die hem als troonopvolger van pas kan komen. Ik zal jou aan het gevolg van de prins toevoegen, dan leren jullie elkaar een beetje kennen. U bewijst mij een heel grote eer, sire. Is er nog iets af te handelen? Alleen gratieverzoeken, sire. Oh, geen genade voor ketters. Ze zijn een gevaar voor orde en veiligheid. Ze veroorzaken oproer door hun denkbeelden. Sire, ik hoorde laatst dat er
analfabeten veroordeeld zijn? Omdat ze geschriften hadden gelezen van afvalligen. Een vergissing kan voorkomen. Oh, ja, natuurlijk, sire. Laat je niet in met dit soort zaken, jongeman. Ik heb gezworen de Heilige Moederkerk te beschermen tegen al wie er in gevaar brengt. Als het om zulke hoge belangen gaat, telt het individu niet meer mee. Dan vallen er wel eens onschuldige slachtoffers. Op de brandstapel. Maar ook op het slagveld. In een oorlog sterven niet alleen soldaten, maar ook vrouwen en kinderen. En dat zijn onschuldige slachtoffers. Jij bent het, geloof ik, niet met me eens. Verbranden vind ik eerlijk gezegd afschuwelijk, zie je. Het vuur zuivert hun zondige zielen. Het is veel minder erg dan het vage vuur waar ze in terechtkomen. Wordt vooral niet sentimenteel. Wie wil regeren, kan zich geen zwakheden veroorloven. Als je geroepen wordt tot een hoge post, zal je ook harde besluiten moeten nemen. Dat is niet meer dan je plicht. De Engelse ambassadeur is er, sire. Vraag of je binnen wil komen. Wilt u dat ik mij terugtrek? Ja, nee, blijf. Hoe eerder je vertrouwd raakt met de finesses van het staatsbestuur, hoe beter. Tenzij je er de voorkeur aan geeft een rustig en onopvallend bestaan te leiden. Ik zal graag blijven, zie je. Dan heb je nou gekozen. Ik moet toch even thuis zijn, ze die ketters. En fanatiek. Wat is er met jou? Nee, niets. Heb je een medelijden met hem? Heel eerlijk gezegd wel, zien. We proberen een verdoolde ziel te redden, zo moet je het zien. We mogen geen enkel middel op de proef laten als we ermee bereiken dat zo'n arme drommel weer terugkeert in de schoot van de moeder. Ja, ik weet het, zien. We dragen het dan als een man, niet als een bibberende maagd. Trouwens, in het Prinsdom Oranje zal je dit ook gebeuren als de gezagsdragers daar afvallen te pakken krijgen. Of had je er nog niet aan gedacht? Je moet nog veel leren, mijn jongen. Maar... dat komt. Dat komt. Nog niets, Brederode? Wel, ik heb een kater en barsten de kop aan. Dat is geen niets. Nee, maar houd me wel bezig. Zie ik er ginds in de herberg, dan drink ik staande beens een vat bier leeg. Dat helpt maar voor even. Zeg, waar is onze vriend Oranje eigenlijk gebleven? Ik heb hem al in geen week op geen enkel feest meer gezien. Hij volgt als een schaduw de voetsporen van de keizer. De keizer wou je gouverneur van Luxemburg maken. Dat klopt. En? Niks en. Ik heb zo beleefd mogelijk geweigerd. Niet interessant genoeg? Ik vond mezelf te onervaren. En garde. Jij jaagt op grote wind. Wie weet. En in Luxemburg zit je in een uithoek. Min of meer. Niet iedereen zal je met open vizier bestrijden zoals ik. Kijk uit dat ze niet in de rug aanvallen. Ik ben erg wendbaar. Laat het voorlopig op onbeslist houden. Bedankt voor de waarschuwing. Een gewaarschuwd man telt voor twee. Leve Prins Philip! Deze overdadige maaltijd duurt nu al uren. En de heren hebben blijkbaar nog steeds hun honger niet gestild. En ik vrees ook niet hun dorst. Lucht op. Misschien had je toch beter eerst even naar buiten kunnen gaan. Dat was een oze hond. Ah, de nood toch.
avond is alleen nog te redden als we nu meteen met het bal beginnen. Dat proberen we nu juist zo lang mogelijk uit te stellen, want ze zijn te dronken om overeind te komen. Maar het gaat van kwaad tot erger. Dit kunnen we de kroonprins niet aandoen. Hij kan beter weggaan voor het helemaal een beestenbende wordt. Hoogheid, ik heb gemerkt dat u zich bijzonder voor de schilderkunst interesseert. Ik heb een paar werken van vooraanstaande Vlaamse schilders laten komen. Misschien mag ik u die laten zien. Ik ben u zeer verplicht. Nu meteen maar. Mag ik u voorgaan? Je moet zeggen ook pissen. Niks menselijks is hem vreemd. Aardig geschilderd, zonder enige twijfel. Maar niets bijzonders. Van wie is dat? Hieronymus Bosch, hoogheid. Fascinerend. Fascinerend. Bijna mystiek. Dit zou ik graag meenemen naar Spanje. Zoals u wenst, hoogheid. Hoe heet het? De verzoeking van de heilige Antonius. Hij straalt inderdaad de kracht uit van een heilige. Standvastig te midden van het duivelse kwaad dat hem bedreigt. Ze zijn heel blij dat u er bent. Ze tonen het nogal ongerend. Ik ben overal ontvangen met holle woorden, gezwollen toespraken, trompetgeschal en erepoorten. Maar die loze pracht en praal is aan mij niet besteed. Wij zijn op de eerste plaats hier op aarde om onze God te dienen. De adel is heel vroom, dat kan ik u verzekeren. Bijna niemand is bereid zijn leven werkelijk in dienst te stellen van de religie. Mijn vader heeft een hoge dunk van u. Ik twijfel niet aan de juistheid van zijn oordeel, maar ik wil mij er persoonlijk van overtuigen dat ik in de toekomst de juiste mensen mijn vertrouwen geef. Ik kan geen belangrijke bestuursfuncties toevertrouwen aan edellieden die zich te buiten gaan aan liederlijke uitspattingen. Mijn enige ambitie is het mijn vorst en het Heilige Roomse Rijk te dienen. Ik ben een voorzichtig man. Als uw toewijding werkelijk zo groot is, zal ik in de toekomst zeker een beroep op u doen. Ziet u dat de kroonprins gelijkgestemde weet te waarderen? Mm-hmm. U heeft het merendeel van uw concurrenten ver achter u gelaten. Ik verklaar de zitting van de vierschaar voor geopend. In naam des konings. Wat is dat? Oh, de vierschaar spreekt recht, geloof ik. Wat interessant. Lieve Bar, waar meen je dat nou? Via de teliet. Zijn dat ketters? Ik denk het wel, ja. Wat zien ze eruit? Kom mee, zo'n prettig gezicht is het nou ook weer niet. Maar ik wil horen hoe het gaat. Dat is niet voor jouw lieve oortjes bestemd, Barbara. Nou. Je werd op de pijnbank gebracht. Blijf je nog steeds volharden in je dwaling? Wil je nu die ketterse leer afzweren? God zij geloofd dat je berouw hebt getoond, dan zal je bij wijze van bijzondere genade alleen maar gehangen worden. Moge God je arme ziel genadig zijn. De volgende. Je vrouw werd ervan beschuldigd een heks te zijn. Ze is aan de waterproef onderworpen. Als ze was blijven drijven, was het bewijs geleverd dat ze duivelse machten bezit. God zij dank is ze verdronken. Dus is ze onschuldig. En jij? Wil jij die ketterse leer afzweren en terugkeren in de schoot van de heilige moederkerk?
In naam van de koning word je veroordeeld om met een zacht vuur te worden verbrand. Wat is stompop? Kom mee, het maakt me onpasselijk. Kom. Heb jij wel eens tegelijkertijd de kroonprins, de landvoogdes en de hertog van Alva te logeren gehad? Dat kan ik niet zeggen, nee. Oranje lukt het. Hij is een lichtend voorbeeld voor ons allemaal. Hij zeilt behendig tussen alle klippen door zonder ooit aan de grond te lopen. Glimlachend, schertsend, onkwetsbaar. Hij is slim en goed van de tongriem gesneden, maar of het hem veel zal helpen, dat weet ik niet. Hoezo? Binnen niet al te lange tijd heeft Philips het hier voor het zeggen en die laat zich niet zo makkelijk inpannen. Achterdochtig, hè? Zo zou ik het niet willen zeggen. Maar hij doorziet de mensen, dus ook Oranje. En wat ziet hij dan? Kleine strooien. Mevrouw de landvoogdes, ik hoop dat het u aan niets ontbreekt. Het verwondert me hooglijk dat de heren zich zo voorbeeldig gedragen. Ja, mij ook, ja. Misschien werkt uw aanwezigheid preventief. De hertog van Alva kan het kennelijk heel goed vinden met onze Egmond. Veldheren onder elkaar, die hebben heel wat ervaringen uit te wisselen. Ik dank de goede God dat we eindelijk eens een paar dagen min of meer onder ons zijn. Duizenden mijlen heb ik met de kroonprins rondgereisd en ik ben de jongste niet meer. Mijn waarde Alva, u bent onverwoestbaar. Op het slagveld, ja. Maar hier in dit uitbundige land, overal festiviteiten, banketten tot diep in de nacht, overdag toernooien. Slopend. Het is u niet aan te zien. Geloof me, ik lever liever een veldslag. Veel minder vermoeiend. Soms wel, soms niet. Ik ontdek er steeds weer nieuwe facetten in. Overal op de meest onverwachte plaatsen. Loeren duivelse wezens die ons in verzoeking willen brengen. En soms neemt het kwaad een lieflijke gedaante aan om ons te verleiden. Bent u bang voor de verzoeking? Misschien. In iedereen sluimert toch het kwaad. Alleen de meest standvastige weten het uit te bannen. Ik ben erg moe. Wilt u mij excuseren? Zal ik u naar uw kamer begeleiden? Nee, dank u. Ik vind het wel. Verkeerde kamer. Oh nee, hoogheid. Ik heb op u gewacht. Op mij? Vindt u dat zo vreemd? Waarom? Het leek me de moeite waard. Ik begrijp niet wat u bedoelt. Echt niet? Wilt u zo goed zijn mij alleen te laten? U had de hele dag zo'n trieste blik in uw ogen. Maakt u zich over mij geen zorgen, alstublieft. U lijkt me zo eenzaam. Waar zijn mijn bedienden? Die heb ik weggestuurd. Men vindt u een koude kikker. Maar daar geloof ik helemaal niks van. Gaat u weg, alstublieft. U bent helemaal niet zo cool als u zich voordoet, is het wel? Dit is zondig. Ben ik de zonde niet waard? Ik dacht heel erg anders. Vind je? Je houdt niet meer van me. Zeker wel. Waarom ben je dan zo cool? Let me niet op, maar het gaat wel weer over. Dat hoop ik dan maar. Ik heb zondige begeerte. Ze niet altijd weerstaan. Voor de troonopvolger is het alleen maar van belang
dat hij zich bezint op de plichten die hem in de toekomst wachten. Maar ik bid en ik lees veel, monseigneur. Vooral de grote wijsgeer. Ik hoop dat God u niet alleen wijsheid, maar vooral inzicht zal schenken. Want hoogheid, hij stuurde geen koning in de wereld opdat ze hun dagen met bidden en lezen doorbrengen. Een vorst moet een orakel zijn, aan wie iedereen antwoord kan vragen. En dan moet ik de antwoorden weten. U heeft een hartstochtelijk verlangen om de hoge eisen die het koningschap stelt met heel uw wezen te vervullen. Mogen de Almachtig u de kracht geven de heilige moederkerk te behoeden voor het duivelse kwaad dat overal de kop opsteekt. De ketterij. Die is als een voortwoekerend onkruid. Als je denkt dat je het hebt verdelgd, komt het even later weer op. Uitgegroeid tot een giftig, onontwarbaar kluwen. Het moet met wortel en tak worden uitgeroeid. Het Spaanse Rijk heeft een soeverein nodig die te vuur en te zwaard het enige ware geloof zal verdedigen. Ik hoop vurig dat ik uitverkoren ben. Hoogheid, als dat verlangen in u brandt, zal God u die andere minder belangrijke verlangens heus wel vergeven. Steeds niet geloven dat we je eindelijk mochten opzoeken. Toch is het echt zo, mama. Breng dat weg. Breng dat onmiddellijk weg! Wil je het niet zeggen, jongen? Nou, laat me maar. Ik ken dat van vroeger, Willem. Er is iets wat je vreselijk in de war heeft gebracht. Ik reed vanmiddag door de stad. En ineens zag ik een brandstapel. Allemaal mensen eromheen. Het leek net een kermis. Was dat de eerste keer dat je dat meemaakte? Ja. Maar je weet toch dat die mensen vervolgd worden? Dat ze op de pijnbank op een gruwelijke manier worden gemarteld om hun zogenaamde zonde te bekennen? Maar het gebeurde allemaal zo ver weg. Ik werd daar nooit mee geconfronteerd. En nou weet je hoe het is. Ja, nou weet ik hoe het is, ja. Het was zo afschuwelijk. Het is mensonterend. Die man stond daar maar in de vlammen. Hij schreeuwde niet eens, hij prevelde alleen maar gebeden. Hij wist dat hij gauw in de hemel zou zijn. Zijn geloof gaf hem die kracht. Waarom moet iemand sterven omdat hij wat anders gelooft? Onderschat de kracht van nieuwe denkbeelden niet. De keizer doet dat ook niet. Die wil dat alles bij het oude blijft, zodat hij het volk beter in de hand kan houden. Maar je kunt denkbeelden niet vernietigen. Alleen maar de arme drommels die ze uitdragen. Ik heb er nooit zo over nagedacht. Ik had er ook zo weinig mee te maken. Dacht jij dat? Ben jij dan niet verantwoordelijk voor het straffen van de afvalligen in jouw gebied? U denkt toch niet dat ik mensen ter dood laat brengen die geen kwaad hebben gedaan? Je hebt de keizer absolute gehoorzaamheid gezworen. Hij kan me toch niet dwingen iets te doen wat ik met mijn hele hart verafschuw. Ik zal bidden dat je gehoorzaamheid niet op de proef wordt gesteld. Je zou haast zeggen dat het volk het als een pretje beschouwt. Een soort kermisattractie. Terechtstellingen zijn meer uitzonderingen dan regel, hoogheid. Hoezo?
De adel neemt het niet zo nauw met de bestraffing van ketters. Ze hebben liever dat het volk rustig blijft. Een zorgwekkende ontwikkeling, Granvelle. Mijn jongen, het wordt tijd dat jij eens gaat trouwen. Je moet aan de erfopvolging van het Huis van Oranje denken. Granvelle heeft al het een en ander geregeld. Oh? De maîtresses die u in de afgelopen jaren hebt gehad, komen geen van allen in aanmerking. Hoewel sommige uit de betere kringen waren, was hun afkomst toch te gering voor een man in uw positie. We hebben een van onze meest vooraanstaande families bereid gevonden hun dochter uit te huwelijken. Ze is de erfgename van een aanzienlijk fortuin. Mag ik u vragen wie de uitverkorene is? De jonge gravin van Buren. Oh, is die een beetje aardig om te zien? Ja, als bisschop ben ik natuurlijk geen deskundige op dat gebied. En met dit huwelijk zullen uw bezittingen aanzienlijk worden uitgebreid. In de eerste plaats natuurlijk Buren. Verder IJsselstein, Kortgene, Leerdam, Warneton, Sint Maartensdijk, Lanoy, Jaarsveld, Benschop en Polsbroek. Weet u misschien de voornaam van mijn toekomstige bruid, monseigneur? Anna. Anna van Buren. Dan weet ik tenminste iets. Zijne Hoogheid de Prins van Oranje. De gravin van Buren. De jonge gravin van Buren. Ik hoop dat u het prettig vindt om in Breda te gaan wonen. Ik hoorde dat u hier een erg mooi kasteel heeft. Houdt u van de jacht? Ja, vooral van de valkenjacht. Af en toe zullen we in Brussel moeten wonen. Ik hoor dat het een erg mooie stad is. Oh, inderdaad, maar het mooi zijn. Maar ik heb daar een paleis, dus het zal weinig ongerief met zich meebrengen. De vrouw volgt haar man in voor- en tegenspoed. Denk je aan? Oh, aan niets eigenlijk. Je toekomstige echtgenote. Heeft ze zo weinig indruk op je gemaakt? Ja. Ze is mooi en lief. Hm? Jij als getrouwd man. Ik kan me gewoon niet voorstellen. Ik eigenlijk ook niet, nee. Zien we elkaar nog, als je getrouwd bent? Trouwen doe je om kinderen te krijgen. Ego conjungo vos in matrimonium, in nomine patris, et filii, et spiritus sancti. Amen. De prins en prinses van Oranje. Als we niet bewegen, zijn we net een schilderij. We kijken zo plechtig dat het wel door kan gaan voor een statieportret. Een lachend portret is eigenlijk veel leuker. En waarom lachen mensen haast nooit op schilderijen? Ik denk dat ze het ongepast vinden. U zegt het maar wanneer u wilt gaan slapen. Ik neem aan dat u niet voor de eerste keer alleen bent met een vrouw. Om u de waarheid te zeggen, nee. Vindt u dat erg? Ach, nou, mama zegt dat het met de meeste mannen zo is. Bent u bang? Nee, ik heb het alleen een beetje koud. Ja.
Majesteit, mag ik u de prinses van Oranje voorstellen? Het werd tijd. Een gedenkwaardig ogenblik, hè? Voor mij zeker, majesteit. Uw man zal binnen afzienbare tijd een hoge post in ons rijk bekleden, Stuim. Trouw op terzijde. Ook beschouw dat nauwelijks als een plicht, zie je. Het is goed dat te horen. De prins is bijna een zoon. Een eigen vlees en bloed. Hoe maakt u het, koninklijke hoogheid? Wij hebben elkaar al eens eerder ontmoet. Bent u zo kort van memorie? Of heb ik zo weinig indruk op u gemaakt? Ach ja, nu zie ik het. Neemt u mij niet kwalijk. Oh, zeker niet, hoogheid. Ik sta met hart en ziel tot uw beschikking. Zoals het een trouw onderdaan past. Een tijd geleden. Zo lang is het nu ook weer niet. En? Hoe bevalt de huwelijkse staat? Uitstekend. Werkelijk? Dan moet ik beslist je vrouw leren kennen. Het lijkt me niet de juiste tijd en plaats. Ze weet toch niks van ons? Natuurlijk niet. Nou, kan toch ook geen kwaad? Ik kom uit een onbesproken familie tenslotte. Anna, voorstellen. Anna. Kapitein, ik u berispen wegens ernstig plichtsverzuim. Werkelijk, madame. Mag ik vragen waarom? Er is mij gerapporteerd dat u ondanks mijn uitdrukkelijk bevel geweigerd heeft een korporaal te straffen die het gewaagd heeft beledigende opmerkingen over mij te maken. Wat heeft u tot uw verdediging aan te voeren? De man was dronken, madame. Ik krijg zo langzamerhand de indruk dat iedereen hier voortdurend dronken is. De edelen wagen het zelfs om in beschonken toestand de mis bij te wonen. Waarom heeft u die man niet met de dood bestraft, zoals het hoort? Iemand die dronken is, weet niet wat hij zegt, madame. Vat u de belediging van de landvoogd is niet wat al te licht op? Madame, ik geloof niet dat u werkelijk beledigd kunt worden door iemand die niet van uw stand is. Het leek me beter een ervaren soldaat naar het front te sturen in plaats van naar de galg. Nee, ik ga deze keer niet door de knieën voor uw argumenten, hoe redelijk ze ook klinken. Madame, nu we weer in oorlog zijn met Frankrijk, is iedere soldaat er één. Op het slagveld hoeft hij niet op zijn woorden te letten. Ik zal voor deze keer uw uitleg accepteren. Mijn respect, madame. Mijn zoon. Ik ben je zo dankbaar. Hoe wil je hem noemen? Ik vraag prins Philips of hij peetvader wil zijn. Maar zullen we hem niet naar jou en je vader noemen? Hm? Dat is goed. Dan zal het Philips Willem zijn. Je bent onrustig. Ja, ik ben bang dat ik niet bij het doopfeest aanwezig kan zijn. Ik moet naar Frankrijk. Ik ben tot bevelhebber benoemd. Je hebt nauwelijks ervaring. De keizer zei dat Egmond me er wel doorheen zou slepen als de nood aan de man kwam. Waarom heeft hij Egmond dan niet benoemd? Dat is toch onze beste generaal? De wegen van de keizer zijn soms ondergronden. Ellendige oorlog. Ik zal zien hem zo gauw mogelijk te winnen. Ja, doe dat. Geloof me, Anneke, ik was liever bij jou gebleven. Mm-hmm. Dat weet ik ook wel. Ah, de nieuwe bevelhebber.
Neem me niet kwalijk dat ik blijf zitten. En let me niet op de rommel, generaal. Maak vooral van je hart geen moordkuil. Gedraag je niet zo walgelijk begrijpend en edelmoedig. Ik zou ook de pest in hem als het mij was overkomen. Ik ben des duivels! En denk maar niet dat ik je help als de zaak in het honderd loopt. We zijn hier in de vuurlinie. Elke fout van een beunhaas wordt onmiddellijk afgestraft. Ik weet heus wel dat ik mijn benoeming niet te danken heb aan mijn uitzonderlijk strategisch inzicht. Dan ben je niet zo stom als ik dacht. Dus moeten er andere overwegingen zijn van meer praktische aard. Ik begrijp niet wat je bedoelt. Jij hebt al jarenlang hoge financiële verplichtingen. Omdat je een omvangrijke staf uit eigen zak moet betalen. Hè? Het is waar. Ik ben nagenoeg platzak. Nou, en omdat ik rijk ben en veel meer manschappen kan betalen dan jij, hebben ze mij tot commandant gemaakt. Voor zolang het duurt. Nou, op de gezondheid van de nieuwe bevelhebber. Zo was het eenmaal. Maar nu voel ik me oud en stijf als een plank van de jicht. Ik heb een wereldrijk gegrondvest en nu ben ik smadelijk verslagen door Maurits van Saksen, die me verraderlijk in de rug heeft aangevallen. Verkleed als wijf heb ik op een boerenkar moeten vluchten. Ik dreig te stikken onder mijn schuldenlast als de eerste, de beste failliete koopman. Ik heb een stok nodig om op te steunen en ik voel me oud. Vrouwe Fortuna is net een hoer. Ze schenkt haar gunsten maar het liefst aan de jeugd. Mijn zoon, de tijd is gekomen om jou mijn rijk over te dragen. Ik zal alles in het werk stellen om een waardig opvolger te worden van zo'n groot keizer. Ik heb zo weinig gelegenheid gehad om met je opvoeding te bemoeien. Een echte vader voor je te zijn die je met raad en daad bijstaat en je troost als je verdriet hebt, dat heeft niet mogen zijn. Er was altijd wel ergens een conflict te bezweren, een oproer neer te slaan of een veldslag te leveren. Het heeft allemaal weinig zin gehad. Want mijn vijanden zijn nog even talrijk en de katerij heb ik niet kunnen uitroeien. Ik beschouw het als een heilige plicht uw taak te volbrengen. Jij bent opgevoed door kerkelijke hoogwaardigheidsbekleders. Die zijn fanatiek, omdat ze de moederkerk willen beschermen. Maar een koning kan zich niet meer alleen door fanatisme laten leiden, want dan verliest hij de werkelijkheid uit het oog en ziet niet meer wat er om hem heen gebeurt. Vertrouw dus alleen op jezelf. Luister naar de adviezen van je raadgevers, maar zorg dat je nooit van ze afhankelijk wordt. Is het waar dat jij met een kap over je hoofd om niet erkend te worden meedoet in processies zeulend met een houten kruis? Ik wil boete doen voor mijn zonde. De man in wiens handen de toekomst van het Rijk ligt hoeft zich niet in het stof te wentelen als eens bij de een of andere meid heeft geslapen. Ik probeer mijn hartstochten te bedwingen. In het belang van het Rijk is het in de allereerste plaats noodzakelijk de ketters te verdelgen. Heb de heilige inquisitie lief als het beste middel om dat doel te bereiken. Ik zal geen medelijden hebben met Gods vijanden. Ik ben zo blij dat je in Brussel zit en niet in Breda. Heerlijk om je te zien. Ik heb je zo gemist. Oh, ik jou ook. Is die oorlog nou eindelijk afgelopen? Oh, was het maar waar. De keizer wilde dat ik morgen bij zijn troonsafstand ben. Meteen daarna moet ik weer terug. Oh, dus je blijft maar één dag? Maar twee nachten. Oh, ik voel me zo eenzaam in dat grote bed. En ik heb het altijd koud. Je kan het nooit kouder hebben dan ik in die tochtige tent. Vaak denk ik, oh, was ze maar bij me om me warm te houden. Maar vannacht zullen we het geen van beiden koud hebben.
steeds heb ik gelet op de belangen van de Nederlanden, waar ik geboren en getogen ben. Maar mijn eerste zorg is altijd geweest de katholieke godsdienst ongeschonden tegen de ongelovigen te bewaren. Voor geen arbeid, hoe zwaar ook, ben ik teruggedeinsd zolang ik de kracht had die te volbrengen. Maar een vredeziekte heeft me van mijn kracht beroofd. U bent allen gehoorzame en liefhebbende onderdanen geweest. En dat zult u ongetwijfeld ook voor mijn opvolger zijn. Ik smeek u allen de zuiverheid van het geloof te handhaven. Ik weet dat ik tijdens mijn bestuur in allerlei dwalingen ben vervallen en dat ik vaak gefaald heb als het mensen zijn die ik onrecht heb aangedaan. Laat eens dan geloven dat het niet met opzet is geschied. En laat eens mij vergiffenis schenken. Philips, mijn zoon, regeer zo over hen dat ze mij voor de daden van dit ogenblik zullen kunnen prijzen en niet laken. En mogen de Almachtige u zegenen met een zoon aan wie u, als u eenmaal oud bent en door ziekte gekweld, uw koninkrijk kunt afstaan met dezelfde bereidwilligheid waarmee ik het mijne aan u overdraag. God zegene u. Beste man, waar kan ik de graaf van Egmond vinden? Daar, edele heer. Nou, zei u iets? Generaal graaf Lodewijk van Nassau-Dillenburg meldt zich present. Ik ben aan u toegevoegd. De broer van Oranje. Welkom in onze geleden. We kunnen elke versterking gebruiken. De graaf van Hoorne, Lodewijk van Nassau-Dillenburg. Neemt u me niet kwalijk. Een graaf is een hemd, is net een gewoon mens. Ja, dat komt. Ik bedoel, ik had me een legerkamp een beetje anders voorgesteld. Krijgshaftig. Met wapperende vaandel. Klaroengeschaal. De zon blikkerend op de borst, kurassen. Zoiets, ja. Zoiets, ja. Oorlog voeren is een smerig handwerk, maar daar komt u zelf wel aan. Lodewijk! Wat zie jij er belachelijk uit? Ja, dat wist ik al. Als ik niet je stem herkende, had ik niet geweten dat jij het was. Eén dag hier en je bent onherkenbaar. Net als ik. Dan wordt het weer net als vroeger, lekker in de modder spelen. Is er nog nieuws? Ach ja, dat was ik bijna vergeten. Je hebt een schat van een dochter en ze heet Maria. We zullen dit met een bescheiden slokje vieren, want we moeten vast aan been blijven. Morgen gaan we zijn kantijn aanvallen. Ik krijg meteen die vuur dood. Ik wil de plakaten tegen de ketterij weer onder ieders aandacht brengen. De strafmaatregelen zijn nog steeds van kracht, sire. Dat weet ik. Maar de ijver om ze uit te voeren is de laatste tijd sterk afgenomen. Zo niet tot nul gereduceerd. Majesteit, uw legers hebben bij Saint-Quentin een schitterende overwinning behaald. Een belangrijkste vesting. De strijd is beslist. Frankrijk is verslagen. God heeft mij een teken gegeven. Hij staat aan mijn kant. Thank you.
Of niet? We zien wel. Nee. Je bent veranderd. Jammer. Ik ben niet blij dat die feestvierders eindelijk weg zijn. Eigenlijk ken ik jou niet beter dan 6 jaar geleden toen wij trouwden. Ik beloof je plechtig dat ik nu eindelijk eens wat meer tijd aan jou en de kinderen zal besteden. We hebben altijd gasten in huis. Die onthalen we vorstelijker dan ze ooit aan het hof doen. Al die feesten kosten handenvol geld. Ik zou liever gaan bedelen dan mijn gasten niet het allerbeste te geven. Ja, en daarom hebben wij enorme schulden. Die verdwijnen toch altijd weer vanzelf? Nou, niet als we zo doorgaan. Daar is op den duur zelfs jouw fortuin niet tegen bestand. En het kostbaarste is de hofhouding. Weet je eigenlijk wel hoeveel mensen wij in dienst hebben? Ik heb het nooit echt geteld. Nou, ik wel. Luister. Wij hebben 89 edelen, 26 pages, 25 keukenmeiden, 8 valkeniers, 7 jagers, 3 goudsmeden, 18 hellebaardiers, 11 kleermakers, 4 borduurwerksters en 48 koks. Bij elkaar zijn dat 239 man. Als we nou eens 24 koks ontslaan, dan houden we toch nog 24 over. Ja, en als we nou van de rest ook eens de helft ontslaan, hè, hoeven we nog steeds niet bang te zijn dat we zelf de vloeren moeten schrobben. Dan zou ik zonder je moeten beginnen. Aan de bedelstaf zou je raken. Het is jammer dat ik mijn zoon het Duitse Rijk niet heb kunnen overdragen. Mijn broer Ferdinand is wel bereid vrede te sluiten met de Duitse vorsten en de ketterij te tolereren. Maar jij kunt iets voor me doen. De rijkssieraden moeten naar de nieuwe keizer worden gebracht. Ik schouw het als een grote eer, sire. Als je daar toch eenmaal bent, kan het geen kwade stemming eens te peilen. U bedoelt dat het niet onverstandig zou zijn te proberen een verbond met het Duitse Rijk te sluiten, om nieuwe aanvallen vanuit Frankrijk te voorkomen? Dat had ik zelf niet beter kunnen zeggen, mijn jongen. Je hebt dan een half woord genoeg. Maar laat me nou alleen, want ik ben moe. Goedenacht, sire. Jij hebt de merkwaardige gewoonte om ongemerkt ergens op te duiken. Je zal me bijna schrik gaan jagen. U bent wel erg gesteld op Oranje, is niet? Ik ken hem al zo lang. Eigenlijk beter dan ik jou ken. Dat doet mij wel eens verdriet. Jij bent en blijft mijn eigen vlees en bloed. Denk daaraan als je twijfelt. Oranje wil bij je in de gunst komen. Daarom zal hij voor jou door het vuur gaan. Denkt u? Hij zal een grote steun voor je zijn als je binnenkort alleen bent in deze leeuwenkuil. Ja, ik ga terug. Alleen de Spaanse zon kan mijn botten nog verwarmen. Mijn laatste jaren wil ik doorbrengen in het klooster om mijn zonden eens goed te overdenken. En dat zijn er heel wat. Ik zal u missen, heer vader. Dat geloof ik niet. Geef niet alleen Oranje, maar ook Egmond je vertrouwen. Ze zijn zo ongeveer de enige waar je van op aan kunt als het moeilijk wordt. En dat wordt het. Helemaal naar Duitsland. Met groot gevolg. Het kost minstens 1 miljoen. En dat moeten wij betalen. Is er niemand anders die kan gaan? Het is een hele grote eer. Ik ben uitgekozen om de delegatie te leiden. Dat is een duidelijk blijk van vertrouwen wat er in me wordt gesteld. Is dat dan zo belangrijk? We hebben een andere koning. De posities van de adel worden opnieuw bepaald. Als Philips teruggaat naar Spanje, zal hij op de hoogste posten die mensen benoemen waar hij vertrouwen in heeft. En er zijn heel wat kapers op de kust. Pas maar op dat ze je niet kiel halen. Ik ben niet iemand die met opgestoken zeil in de aanval gaat. Ik wacht rustig mijn kans af. Willem, waarom ben je toch zo ambitieus?
Ik heb genoeg van jagen. Schermen. Drinken. Oeverloos zwetsen op onbenullige festiviteiten. Ik moet iets zinnigs om handen hebben. Ik ben al gelukkig als we samen zijn. Wat lezen. Spelen met de kinderen. Meer hoeft voor mij niet. Ik ben te rusteloos voor een huiselijk leven. Je maakt je veel te moe. We zullen hier verder over praten als ik weer terug ben. Ik moet nou gaan. Ik zal het weer koud hebben in het grote bed. Als ik terugkom, zal ik je des te vuriger omhelzen. Goeie reis. Ik breng een dronk uit op mijn gastheer. Keurvorst August van Saksen. Prozit. Prozit. Dit is bier waarvan alleen de Duitse brouwers het geheim kennen. En dat geven wij niet prijs. Jammer. Het zou de vriendschap tussen onze volken zeer bevorderen. Ik begrijp waar u heen wilt, excellentie. Maar Philip zal eraan moeten wennen dat wij voortaan onze eigen koers varen. Namens de Duitse vorsten kan ik u verzekeren dat er van een verbond met Philip geen sprake kan zijn. Maar ik begrijp het wel. De sluwe vos wil overal een vinger in de pap hebben. Hoogheid, de koning zal altijd naar redelijke argumenten luisteren. Oh, ongetwijfeld. Maar doen zal hij niks. Als je je verveelt, deze charmante jonge dames willen mij de zo befaamde en voor deze gelegenheid feestelijk verlichte tuin laten zien. Mag ik u dan gezelschap houden als de dames geen bezwaar hebben? Het is hier zo benauwd. Ik was even bang dat je een degelijk echtgenoot was geworden. Waarom zou ik? Echtgenoten zijn er toch alleen maar om de dynastie in stand te houden? Excuseer mijn ogenblik. Hoogheid. Er is zojuist een koerier gekomen met een eerlijk gezegd nogal naar bericht. Is er iets met de keizer? Met uw vrouw. Ze schijnt nogal ernstig ziek te zijn. Maar ze was al niet in orde toen ik wegging. Wat moet ik nou doen? Dat is helemaal aan u. Ja, maar er valt nog zoveel te bespreken. Ik heb de keizer beloofd. U moet uiteraard zelf beslissen wat u belangrijk vindt. Ja, ja, natuurlijk, ja. Het gaat tenslotte om uw vrouw. U zou het niet erg vinden als ik wegging? Ik zou het erg vinden als u het niet deed. Anna. Hoe erg is het met haar? Is er een kans dat ze beter wordt? Ik durf niet te zeggen, Hoogheid. Madame heeft voortdurend hoge koorts. We weten niet wat het is. Sergeant heeft iemand gedood bij een ruzie. Ze waren natuurlijk weer dronken. Dat komt later wel. Nee, ze hebben hem ter dood veroordeeld. Ik moet de koning schrijven dat het een ongeluk was. Willem, maak je daar nog geen zorgen. Als ik wacht, kan het te laat zijn, ja? Het is beter dat u komt. Meer. Ik had het altijd zo koud als jij er niet was. Maar ik blijf nou bij je. Je moet beter worden. We hebben nog een heel leven voor ons. Je moet beter worden. Eerst slapen. Slapen.
maken. Anneke. Beste Alba, het is mijn genoegen de grootste veldheer van het Spaanse Rijk te mogen begroeten. Egmond. Eindelijk kan ik u dan persoonlijk geluk wensen met uw schitterende overwinning bij Gevelingen en Saint-Quentin. Vrouw Fortuna was me goed gezind. Ze kreeg de hulp van een dapper en een bekwaam strateeg. Als ik hem nog kon, zou ik nu blozen. Majesteit, de kapitein laat met alle verschillende eerbied weten dat de wind en de tij gunstig zijn om uit te varen. De kracht mag geven je heilige taak te volbrengen. Daar zal ik vurig voor bidden, heer vader. Ik hoop u binnen afzienbare tijd weer terug te zien in Spanje. Majesteit, ik zal altijd terugdenken aan uw goedgunstigheid en wijze woorden. Wees mijn zoon net zo toegewijd. Jullie zijn allebei koppig. En zulke karakters komen wel eens met elkaar in botsing. Het woord van de koning is wet, sire. Ik zal hem met hart en ziel dienen en beschermen. Dat zweer ik u bij alles wat mij heilig is. Vaarwel, mijn jongen. Ik zou het zeer op prijs stellen als u binnenkort mijn gast wilt zijn. Heel graag. Ja, ik ben hier niet zo bekend. Er schijnt in Brussel een bloeiend uitgaansleven te zijn. Ah, dat is voor elk wat wilt. In Spanje zijn die mogelijkheden zeer beperkt. Nou, voor zover je nog van mogelijkheden kunt spreken. Wilt u naar een toneelspel of een concert? Nee, niet zozeer. Ah, u bedoelt iets frivolen? Muziek heb ik al genoeg gehoord in mijn leven. In dat geval zal ik u graag de diverse mogelijkheden laten zien. Ik breng een dronk uit op... Ja, op wie drinken we nou? De keizer en de koning hebben we gehad. Ja, ja, onszelf ook. Meerdere malen zelfs. Dan drink ik op de meisjes van plezier. Vergis ik mij of bent u uitermate matig in het drankgebruik? Volgens mij is u nog steeds in de rouw. Ah, kom. Weet u nou, zijn is nog niet zo ramp, hè? Vrouwtjes genoeg in de wereld, zeker in uw geval. Bovendien vermoei je ook met een echtgenote. Ik in ieder geval niks. Ik ben nooit thuis. Behalve vredestijd. Ah, er is altijd wel iets om iemand of tegen te vechten. Yeah.
Goedemorgen. Goedemorgen. Waar denkt u aan? Ik heb nooit geweten dat het zo kon zijn. Dat met ons? Maar u heeft toch ook andere vrouwen gekend? Het is net of die er nooit geweest zijn. Ik voel me bijna vereerd. Dat mag ook wel. Majesteit. Ik moet u tot mijn grote verdriet meedelen dat uw vader, onze geliefde keizer, verzoend met zijn schepper, zacht en kalm is overleden. Sta me toe u mijn diep medeleven te betuigen met dit smartelijk verlies. De prins van Oranje is er om rouwbeklag te doen. Ik wist niet dat je zoveel van de keizer hebt gehouden. Het is net of ik een vader heb verloren. Hij heeft me alles geleerd wat ik weet. Hij was wijs en verstandig. Ik zal hem verschrikkelijk missen. Voor mij was het gewoon een oude man die de Inquisitie heeft ingesteld. Mij zag zo'n jonge koning als Philips veel meer. Die heeft misschien hele andere opvattingen. Niet zo star. Die vast ideeën die jonge mensen aan zullen spreken. En die oude kerels, die denken altijd maar dat ze het zo goed weten. Maar geef mij maar eens iemand die er flink de bezem doorhaalt. Die kans is misschien meer dan levensgroot aanwezig. Heeft u al besloten wie de nieuwe landvoogd wordt, Sire? De keizer was van mening dat ik Oranje of Egmond aan moest stellen. Ze zijn u onvoorwaardelijk toegewijd. Dat wel. En zeer geliefd bij het volk. Ik heb iemand nodig die het koud laat of hij geliefd is bij het gepeupel. Dat heeft trouwens helemaal niks te betekenen. De nieuwe landvoogd moet niet ambitieus, maar standvastig zijn. Ik moet blindelings op hem kunnen vertrouwen. Is Oranje de man die ik zoek? Ik vind hem charmant. Maar ik weet nooit precies wat ik aan hem heb. En Egmond, een geniaal legeraanvoerder, maar verder ijdel en impulsief. De twee populairste edelen genieten dus niet uw volle vertrouwen. Het zijn niet de koele politici die ik nodig heb. En uw halfzuster? Hertogin Margarethe van Parma? Haar loyaliteit is boven alle twijfel verheven. Als ik haar benoem, jaag ik wel twee zeer invloedrijke edelen tegen mij in het harnas. Tenzij u de heer een vette kluif toewerpt waar ze op kunnen knallen. U zou bijvoorbeeld Oranje en Egmond tot stadhouder kunnen benoemen. Zal het met hun gekwetste ijdelheid wel loslopen.
Jij hebt het al gehoord, zie ik. Als een stuk vuil ben ik behandeld. Als een vod opzij geschoven. Ben ik daarvoor door de drink gekropen. En heb keer op keer mijn leven gewaagd. Alsof er al die jaren niets gebeurd is, zullen we weer geregeerd worden door een vrouw. Is dat niet godverklaard? Wat weet de vrouw van krijgskunde? Wat weet de vrouw van politiek? Door mijn afkomst en door de diensten die ik het Rijk bewezen heb, zou ik nu de hoogste kant moeten zijn. Philips wil kennelijk de teugels in handen van zijn familie houden. Hij vertrouwt zijn halfzuster, blijkbaar meer dan ons. Zijn halfzuster? Karel heeft er verwekt bijna van een gewone dienstmeid. Ze is een ordinaire bastaard. Ze is en blijft de dochter van de keizer. Wat ben jij merkwaardig, Kroon? Hebben ze jou meer toezeggingen gedaan? Ik ben ook stadhouder geworden, net als jij, meer niet. Ik wou dat ik je kon geloven. We moeten voor één ding oppassen, mijn vriend. Dat ze ons niet tegen elkaar gaan uitspelen. Je hebt gelijk. Laten we ons bezatten. Op de stadhouder van Vlaanderen en Artois. Op de stadhouder van Holland, Zeeland en... En Utrecht. En Utrecht.